wat we gaan doen is dat we jullie zo meteen, we hebben nu alles op zijn plek gezet, alles is aangesloten. Wat je probeert is om een zo natuurlijk mogelijk weergave te creëren van het geluid wat daar voortgebracht wordt. Eigenlijk net zoals je dat met je oren ervaart als mens. En dan gaan we kijken hoe we het zo mooi mogelijk op de band kunnen krijgen. Net in de studio ons liedje opnemen, omdat we de Buma Music Academy Bovenbouw Award hebben gewonnen. En ja, we hebben dus net in de studio gestaan en ons liedje opgenomen. Wij zijn vandaag in de studio geweest om ons nummer professioneel te laten opnemen en het was echt super leuk. We hebben super veel geleerd en het nummer is echt heel vet geworden. Ik was van tevoren niet echt zenuwachtig, omdat we kunnen allemaal het nummer wel dromen, maar met deze nieuwe aanpassingen moesten we toch beter nadenken, waardoor ik wel meer zenuwen kreeg, omdat ik het wel moest opletten op het wel goed deed. Zo'n glijder zou je kunnen maken. Doem, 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 doem. 1, 2, 3, 4, 2 maten is het, hè? Dus. Ja. Doem, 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 doem. Ja, ik ga hem proberen. Probeer. Dus nu doe je. Die laatste noot niet zo snel. Chill. Komt ie? Perfect. Perfect, perfect. Ik vond het een interessante gewaarwording. We speelden eerst ons liedje zoals we het zeg maar opgenomen hebben, zoals we met de wedstrijd meegedaan hebben ook. Het was best wel vals, was niet strak, klonk nergens naar eigenlijk. En toen heeft de producer ons eigenlijk een beetje op de foute punten van het nummer geweest. Het kwam eerst best wel hard aan, maar uiteindelijk moest je even een knop omzetten en dan zag je in van, oh ja, dat is eigenlijk wel gelijk. En dan zijn we samen denk ik tot een beter nummer gekomen.